is zo mooi. Ga naar hem toe dan. Wacht, maar hij heeft heel veel meisjes, hij is kei populair. Alle meisjes gaan naar hem. Gaat hij nog van mij houden? Ja, en dan? Ga naar hem toe. Ja? Ja, weet je wat je eigenlijk moet doen? Nee, ik weet niet, wat moet ik doen? Weet je wat jij moet doen? Jij moet meer prostituee-kleren aan. Korte rokjes. Ja, voilà, dat ga ik doen. Ik moet opvallen. Want al die meisjes rond hem, ik moet de beste zijn. Korte kleren aandoen, mijn borsten laten zien, want hij moet van mij houden. We gaan naar zijn feest. Ja, dat is wat hij gaat doen. Ja. Ik zal er aan toe gaan. Inderdaad. En vraag. Dat meisje op school, ze was zo mooi. Ze is zo mooi en knap. Maar het probleem is, ze kust iedereen. Nu moet ik gaan of moet ik wachten? Nee, dat weet ik niet. Nee, je gaat niet. Een meisje van de wereld. Ze zal je niet gelukkig maken. Zoals je zegt, zoals je ziet, ze kust iedereen. Ze gaan naar iedereen. Ga niet naar haar. Wacht, ik zal u de perfecte geven. Ik zal u een vrouw van mij geven. Ja, ik zal wachten. Die jongen heeft mij bedrogen. Heeft hij jou bedrogen? Ja, ik ben zo boos op hem. Wat heeft hij gedaan? Hij ging met andere meisjes. Ja. Terwijl hij zei dat hij van mij hield. Hij zei dat hij van mij hield. Ja. Maar dat was niet zo. Dus wat ga je er gaan doen dan? Ik heb hem gewoon gelaten. Gelaten? Gelaten? Zwak. Je moet naar hem toe. Ja. Wraak. Ja, dat zal ik doen. Ja. En ga zien wat ik met hem ga doen. Inderdaad. Hij dacht dat ik hem ging laten. Ja. En ga zien. Ja. Voor iedereen. Ja. Ik hem schaamte zetten. Ik hem Inderdaad. slaan. Alle pijn die hij mij heeft gedaan. Precies. Hij zal zien. Alle verdriet dat hij mij heeft aangedaan. Ik zal hem niet vergeven. Ik kan hem tot leven. Iedereen lachte me uit op school, want ik ging naar die meisje. En nu ze denkt dat ik ben een mietje. Maar ja, maar waarom denken ze dat? Laat ze denken. Laat ze denken. Ze denken dat ze gelukkig zijn, omdat ze een meisje kunnen kussen. Omdat ze met hun naar bed kunnen gaan. Maar dat zijn ze niet. Ze hebben mij niet, jongen. Jij hebt mij. Je bent gelukkig. Ja, ik heb jou. Ja, je bent mijn hier. Daarom. Maak niet uit met de haat. Ik voel me zo slecht. Hoe zou dat komen, denk je? Ik voel me zo lelijk. Lelijk? Je bent lelijk! Ik voel me zo dik. Dik! Wist je dat niet? Dik! Ik heb alles gedaan wat jij tegen mij gezegd om te doen. En toch voel ik mij zo slecht. Ja, je bent slecht. Maar weet je hoe je dat kan weghalen? Kom je lichaam. Ik kan niet meer. Hoe doe je kan niet meer? Je kan nog steeds. Ik kan niet meer. Wat? Kan wel. Ik kan niet meer van u weg. Ik kan niet meer. Kan wel. Ik ben zo lelijk vandaag. Ik heb puistjes op mijn gezicht. Alle jongens hebben zo coole kleren en stoer en zo. Maar ja, ik ben gewoon zo. Nee, nee. En waarom mag ik ze eigenlijk roken? Waarom heb ik niet mag roken? En jongen, wat is roken? Wat is dat? Is niet goed voor je lichaam. Is niet goed voor je leven. Is niet stoer. Mensen die roken, jongeren die roken, zij denken dat ze gelukkig zijn. Maar nee, ze zijn het niet. Jij hebt mij. Jij hoeft niet mooi te zijn. Jouw hart. Jouw hart is mooi. Ja, ja, mijn hart is mooi. Ik kan niet meer. Ik wil mijn eigen pijn doen. Ja. Heb je iets met wat ik mijn eigen kan pijn doen? Wil jij eigen pijn doen? Ja. Alsjeblieft. Ik kan mijn eigen snijden. Ik voel me zo slecht. Inderdaad. Ik kan Snij jezelf. Ja. Dieper. Dieper. En dieper. En dieper. Ik kan niet meer. Hoe doe je? Ik kan niet meer. Ik kan niet meer. Dit is maar het begin. Ik kan niet meer. Al die drugs. Ik kan niet meer. Doe die drugs. Die drugs, ik kan er niet meer tegen. Dit is maar het begin,
meisje. Kan iemand mij niet helpen? Deze Helpen? stem. Niemand gaat u helpen. Deze stem in mijn hoofd. Niemand gaat u helpen. Jij bent van mij, je zal van mij blijven en je bent voor eeuwig van mij. Dank u God voor alles dat je mij geeft. Dank u voor de bescherming. Dank u voor de vrede. Dank u wel. Jongen, jouw werk is nog niet gedaan. Zoveel jongeren dat daar buiten lijden. Ze hebben niemand. Ze zijn ongelukkig. Ze doen zich voor. Ze kleden zich mooi. Ze schminken zich. Stoere kleren, oorbellen, drugs. Alles wat u denkt dat u gelukkig zal maken. Maar nee, nee jongen, dat is het niet. Er zijn mensen die jij moet redden, want jij hebt mij. En jij kan andere jongeren helpen door mij door te geven. Ga met deze meid praten. Zij is aan het lijden. Praat met haar. Oké, dat zal ik doen. Alles goed nou? Ja, het gaat goed. Ja, het gaat goed. Zeker? Ja, het gaat goed. Ja, het gaat goed. De familie? Ja? Ja, Ja, alles gaat goed hoor. Slaap je in vrede? ja, ik slaap in vrede. Ja, jij slaapt in vrede, dank u wel. Wil je deze zondag mee naar de jongeren? Nee, dank u. Nee, dank u. Nee, zeker? Ja. Ja. Oké, dag. Auntie, help mij. Auntie, ik wil gaan. Denk je dat je daarmee weggaat of zo? Idioot! Zwakkeling! Auntie, help mij. Je hebt niemand nodig. Hij gaat je niet helpen. Jij bent van mij. Snap dat dan niet? Jij luistert naar mijn stem. Je gaat God niet horen. Jij bent van mij. Jij bent van mij. Zwakkeling. Maar mijn God, ik heb met haar gepraat en ze zei alles gaat goed, alles perfect. Wat moet ik nog doen? Deze jongeren, ze zeggen dat ze gelukkig zijn, maar ze zijn het niet. Diep van binnen, gebroken, kapot, verdriet. Je gaat nog een keer, je blijft gaan. Je blijft gaan tot ze ja zegt. Oké. Alles goed nou? Ja, het gaat goed. Ja, het gaat goed. Ja, zeker? Ja. Ja. Ja? Ja. Snap je goed? Ja, perfect. Perfect. Ik heb al hulp voor je te vragen. Ja. Aan wie? Wat? Aan God. Nee! God. Ja. Luister! Maar hoe kan ik bidden? Hoe kan ik dat doen? Doe dat niet! Zeg gewoon, Heer Jezus, kom over mij. Wat? Ik heb hulp nodig. Nee! Ja? Heer Jezus. Nee! Alsjeblieft, mij goed help. Nee! Ik heb Je bent dat van nodig. mij! Je Help bent mij. van mij! Help mij, Heer Nee. Jezus. Help mij. Nee! Jezus kan jou niet helpen! Help mij, Heer Jezus. Help Ik was met mij. hem samen! Help mij. alsjeblieft. Hij is niks! Help mij. Hij is niks! Help mij, Heer Hij is Jezus. niks! Help mij. Help mij. Ik ben met jou. Help mij. Ik ben met jou. Oh, Heren. Ik ben met jou. Maak je geen Heren. zorgen. Heren. Ik neem jou op bescherming. Mijn Heren. Kom hier. Vloek! Je bent voor mij. Onder mijn bescherming. Niemand zal je nog pijn doen. Kom bij mij. Kom bij mij, bescherming. Nadat sommigen van jullie deze toneel hebben gezien, hebben gekeken van oei, zo is mijn leven. Dat is de stem die ik hoor in mijn hoofd. Denk na, misschien we kunnen hier zijn, we kunnen muziek zetten, we kunnen dansen. Dit is om jullie aan te trekken, maar na dansen, na alles wat jullie doen, naar welke stem luister jij? Ben je mij of ben je Andy? Of wil je blijven leiden, zoals deze meisje in deze toneel, die bleef leiden, of wil je echt hulp vragen, en zodat de stem van God in jouw leven komt? Ik zeg tegen jullie, dit is nu al 3 jaar dat ik zit bij de jongerengroep, en dat heeft mij heel veel veranderd. Waarom? Ik heb besluit genomen om te kiezen naar welke stem ik wil luisteren. Welke stem begeleidt u? Jullie zijn hier, jullie lachen, jullie dansen, maar wat is binnen jou? Wie ben jij? En waar ga je naartoe? Naar welke stem luister jij? Dat is eigenlijk wat jullie altijd over moeten nadenken. Je kan lachen, je kan alles doen, maar van binnen, jij weet zelf wie jij bent. En als het niet goed gaat,
Je kan je eigen niet overtuigen. Luister. Wij, zoals Naomi, heeft toneelstuk gedaan met Kevin en Vincent en Andy. Toen was ik de toneelstuk aan het zien. En ik kwam in verdrietigheid binnen mijn hart. Ik was niet van plan om te praten vandaag, zij weten het toch. Maar het komt tranen in ons. Weet je waarom? Want wij hebben een doel. Wij hebben het jaar van 89 gemaakt. Op welke doel? Deze doel. Jullie hebben gezien het toneelstuk. Jullie waren aan het dansen, zingen. Maar wij willen niet dat jullie worden gelukkig alleen binnen de kerk. Nee, dat geeft ons geen plezier. Maar onze plezier is dat jullie gaan naar buiten. Thuis, jullie voelen zelf zoals Naomi en Ante gepresenteerd. Dan, ik hoop het diep mijn hart dat God zal met jullie praten. Het belangrijk is de behoudens van jullie ziel. Misschien zijn jullie te laag en dansen. Maar deze kant zijn mensen, misschien dat praten niet met de mensen zijn aan de andere kant. Waarom? Als wij zijn allemaal in de kerk. Als wij zoeken allemaal dezelfde God. Het verschil tussen jullie moeten loslaten. Want hoe meer jullie willen niet erkennen zoals Naomi was daar. Zij was niet aan het erkennen hoe meer ze was met te lijden. Hoe meer ze was met pijn binnen haar. Maar het moment dat zij heeft erkend dat alleen zij kan niet, dan God is gekomen. Zo, wij zullen een gebed doen, luisteren. Wij zullen dansen, wij zullen eten. Maar wanneer je gaat weg vandaag, vergeet niet het belangrijke. Het toneelstuk dat jullie hebben gezien, dat blijft in jullie hoofd. Analyseer jezelf. Hoe bent u nu? Hoe bent u? Hoe bent u? If you want help, we are here every day. And don't think that you don't have problems, because problems everyone have. And even if this story that happened here in this theater is not your story, maybe it's the story of someone that you know, or maybe it's your future story if you don't change your life now. It's one opportunity for you to come here, to listen, to enjoy, to take the opportunity and change your life. Okay? Dus ik nodig iedereen uit om te komen zondag om 2:30, dan is de jongere groep. En dan echt zo leren wij echt nog meer, want nu doen we zo'n feest en we nodigen iedereen. En de bedoeling is dat we nieuwe jongeren daarbij, dit is om jongeren aan te trekken. Maar als jullie echt komen, door zondag om 2:30, we praten meer en meer dingen over het leven dat de jongeren aanraken. Oké, geef zo de handen. Laten wij een gebedje doen. En we zetten muziek en we gaan eten. Maar boven alles vergeet niet het belangrijk, het toneelstuk. Mijn Vader, in de naam van de Heer Jezus.